Pas goed op mekaar. Dat is eens het watskip van deze uitsturing. Zo wie de zoon van Yvonne Blijze, het slachtoffer van GHB. En nu komt ze met het initiatief Pas op elkaar. En wat is de filosofie van natuurlijk ouderschap? Justina van Baal weet er alles van al. Goeie, dit is Bient. Op de dag dat kunstsamelaar en museumoprichter Tom Mercure op 24-jarige leeftijd verstorven is. Tom Mercure waard bijna jontje 40 in Boyle. Op jonge leeftijd krijgt er al interesse voor de kunst. Ze keepet hij op 14-jarige leeftijd voor 75 cent zijn eerste kunstwerk, een lito van Jan Wittenberg. Het is het begin van een uitgebreide sammeling van moderne kunst en het wordt zijn lust en zijn leven. Als hij 30 jaar is, wordt hij directeur van het Koopmanshoes in Frenscher. Ik werkte er voor het Fries Museum en had hij verskate galeries. Mercure beziekt het ook even als horecaman. In de oude stationsrestauratie van station Dronriep begint hij het visrestaurant Op Hatsum. Maar al gauw komt hij erachter dat hij meer talent had voor de kunst. Zijn leven lang had Tom Mercure een droom. Er moet in Friesland een apart museum komen voor moderne kunst. Na een soort gesteggel komt dat museum er uiteindelijk in Oranjewoud. Museum Belvedere. Ja, dat is eigenlijk het levenswerk van Tom Mercure, Geert de Vries. Welkom. Dokoers Tom Mercure persoonlijk. Ja, ik ga hiervoor, ik zit nog bij het historisch centrum, maar daarvoor journalist bij de Omroep. En dan kon je Tom Mercure, die kwam je altijd zien. Radio, televisie, documentaires mee hem maken. En dat wat al zijn, die dream van dat museum, ja, daar had er eigenlijk een leven lang mee aan de gang geweest. En daar hebben we heel lang volgen ik hoe zal hij dat realiseren. Ja, maar dat master komen, hè? Ik weet nog heel goed, alle keer onderzoeken, Museum Moderne Kunst, ja, hij hier al doet er meisje Maarten. Het wie een titaantjes, zei je dan zelfs. Gingen ze al naar het Stedelijk Museum in de jaren 50. Moelebregman, Sjoerd de Vries. En dan wie de grote dream, wij maar litten wat wij om moderne kunst in Friesland hebben. Nou, dat had ze dus heel lang het hij dat houden en dat had er ook om vasthouden. Eerst zodat op het Sjoekermarkt komen, een museum. Alle keer onderzoeken, wie geen geld voor de provincie hier er geen geld voor. Want het Fries Museum moest dat doen. Had ik nog even sprake geweest om het bij het Fries Museum te doen. Nou, dat woe net. En toen weer altijd een vasthoudend, eigenwijs, die dream moest realiseerd worden. Ja, op zijn manier. Waar komt die drive, waar kwam die waai? Ja, hij wie kunsthandelaar, wat al zijn, kunsthandelaar en antiekhandelaar hier op het Jerving zit er begonnen. En dat er al heel jong ik begon bij het keerpje van keus. Dat had ik, en verkeerpje van keus, dat had er onzien, ik zo had ze onzien die onder het laatste had er dat ik wil houden. Dat ik altijd nog weer keus verkocht. En keus kocht. Maar ja, hij wil dat uitdragen. Hij wil het shellletten in zijn dream, in zijn museum. En nou, dat is uiteindelijk gerealiseerd in 1994 in Belvedere. Ja, daar hebben we even een beeld van bij de koningin. Toen nog koningin Beatrix. Ja. In rap tempo liet Tom Mercure de koningin het museum in 2 uur zien. Modern werk van Friese kunstenaars. Daarna champagne. En dan zit het er weer op. Maar net zonder voor de nagelnije museumdirecteur een verrassing achter te laten. Ja, ik ben ontvoerd vanmorgen en ben ik ergens hingebracht, Huis Oranjewoud. En ja, daar zie je al mijn vrienden en kennis en ik kwam er binnen. Ja, toen liep ik het al in de gaten. Ik denk, dit is foute boel. Want ja, ik heb Domela Nieuwenhuis in Gemaal op een gevel en dan krijg je een lintje. Nou ja, dat zijn 2 totaal verschillende dingen natuurlijk. Maar goed, ik kon je net nee sissen en uiteindelijk ga je de koningin uitnodigen om te iepen. Dan kijk ik net wegen hier naartoe. Ja, trouwens, dit wie in 2004, maar de opening van het Museum Belvedere. Het zijt hem net zo vol, had ik het idee. Nee, dat hier er heel groot had dat op zijn gemaal hier dat, hè, van de Domela Nieuwenhuis. Nou, die weer vanzelf net zo wat koninklijk huis. Maar ik weet nog heel goed, wij stieren daar als journalisten, de Sjen, naar door de koningin de kamer onvaren uit het huis Oranjewoud. En Tom die ontvang haar, die ging mij dat museum in. En al gauw, hier zat de hond bij haar op het schouder. En bij de sigaretje aan. Nou, doe mocht er ook al net in die bieren rond, dus mocht er net meer rookt worden. Maar Saron zei dat wat haast door het museum. Bij de koningin. En de koningin, Beatrix, die weer heel bot geïnteresseerd in beeldje in de kunst. Moderne beeldje in de kunst. Ze had letterlijk nog wel incognito er geweest. Want zij hier een goede relatie dus bij elkaar. Er weer wat bijzonders tussen die 2. En hier zijn belangstelling voor. Ik denk dat een hele grote kracht van Tom ik weer om dat uit te dragen, hè, die kunst. Hij hier boekt in Friesland een
enorme aanklang. Hij wist het ook heel goed te verkeerpjen. Grote stikken in de landelijke kranten, NRC, Volkskrant. Had het ook altijd een volgen. Hij hier het grote verhaal vanzelfs van de Friese autodidacten. Nou, daar zit ik wel wat mythisch omheen vanzelfs. Maar er waren toch een heel soort van die keuzes. Joopie Huisman, Willem van Aalthuis, Sjoerd de Vries in feite ook. Ja, die had hij naar voren gebracht, dat hij promoot. En ja, dat is van een enorme grote weerde had het West. Ja. Yvonne, dat koest hem ook. Ja. Want dat is belutsen bij Belvedere. Ja, ik ben in eind 2012 in het bestuur van Museum Belvedere gekomen. En ik ken hem niet zo goed als dat Geert hem kent. Maar ik was heel toevallig vanochtend op het museum. Dus heb het moment van de aankondiging van het overlijden natuurlijk echt meegemaakt. En de geest van die man die zit natuurlijk in het museum. Daar vindt het zijn oorsprong in. Dus het is een hele bijzondere man. De keren dat ik hem ontmoet heb, vond ik het ook... Ja, ik hou van mensen die zo met hun ziel en zaligheid ergens voor gaan. Hè? En dat hij ook zei van, nou ja, wat was het niet? Het lintje krijgt hij dan. Ik had al in de gaten, dan hebben we het gedonder al, weet je wel. Dan denk ik van, dat vind ik mooi. Ik hou van dat soort authentieke mannen. En ik denk dat... dat voor de kunstwereld een groot verlies is. Ja, maar wat had hij eigenlijk Geert budgetten eigenlijk voor de Friese kunst? Ja, ik denk dat museum dat realiseerde. Daar waar het eerst zijn van... Het kwam jonk in het Fries Museum. Dat moesten we natuurlijk ook maar bewijzen. Ik weet nog wel dat hij, volgens mij in het eerste plan... 20.000 bezoekers per jaar, dat zo mooi wezen. Maar aan nota had het altijd 45.000, 50.000 bezoekers klutsen. En wat hij deed, dat we net alleen wat hij dan neemde, zijn autodidacten en zijn eigen stal. Hij hier een club eigenlijk van kunsters om hem heen. En je hebt erbij, je hebt er net bij. Dat weer ik wel een beetje vreemd eigenlijk, zo'n Tommerkuur. Maar toch, het slag hem om dat naar Boeten te brengen. Maar hij heeft een heel soort keuzes van Boeten Friesland. Die hebben hij hier dan ook wel weer heen. En Skrouwers. En Skrouwers, Kaarschippers, Bernlef, Joost Zwagerman. Het wel een tentoonstelling, de Iepen. En die schreef dan letter weer in de kranten, in de landelijke kranten. Dus ja, dat is van grote weerde, hele grote weerde West. En het weer, nou wat je dan zegt, het weer absoluut net een jongen tot 5 man. Hij weer altijd wie hij ermee dwande. On het les, nou weer mij een nij museum hoe hij opzetten. Want hij kan ook altijd met mijn nieuwe projecten. Hij wil dat museum in het Lauwersmarktgebied hoe hij realiseren. Ja, en vloed. En hier wat met de zee. En hier wat met visk. Dit ben beeld trouwens van die tentoonstelling. Als een soort van vaproken eigenlijk van het restaurant. Heel soort dat ik nog mij moet praten van gewoon, maar dan moest er ook weer yield voor haar. Maar die dream die is net realiseerd, want dat was natuurlijk wel een gouden idee eigenlijk. Want er komen een heel soort mensen komen daar met die boot naar Skiemel zeggen en zo verleden net te beleven dat je daar zo'n museum gaat zoeken. Ja. Dank voor die verhaal, Tommerkuur, die te Sjoerd verstoorn is. Heel wat oors nou, want uit onderzoek tot blikken dat hield hij meer Friese jongeren Fries schreeuwen. En een van die jongeren is jonger Jelle B. En aan hem stellen we aan de vraag wat roegeltjes binnen. Wist je dat eigenlijk? Roegeltjes, wat ben dat? Geen idee. Nou, geen idee. Weet je hem? Niks zei ze nog? Dan wist het wel toch, Geert? Roegeltjes? Nee. Geef flauw, Jelle Waassen. De band Grutbringen kan op allerlei verschillende wijzen, maar hield hij meer ouders kiezen voor het natuurlijk ouderschap. In Ljouwert we daarom dit weekend het Natuurlijk Ouderschapscafé openen. En Justine van Baal, organiseert dat. Ja, mij nog een keer. Maar nog een keer, Ja. dit café. En het wichtigste, we jaren haar al, want het wichtigste van natuurlijk ouderschap, dat is dat je je band altijd bij je hebt. Ja. Nou, daar is Fiora al. Ja. Want dat is eigenlijk de filosofie, toch? Van natuurlijk ouderschap. Ja, en dat je naar je band luistert, dus dat je de signaal van het band oppakken. Ja, dat je luistert wat ze te vertellen had. En dit is Fiora. Dit is Fiora, ja. En hoe oud is Fiora? Fiora werd in april 2. En Jim bent echt onafscheidelijk. Ja, meestal iets. Ja? Ja. Want je bent altijd bij me. Waarom is dat zo belangrijk? We zijn net altijd bij elkaar, want ik werk 3 dagen. Maar bij PBR was er volle mogelijk dat één ouder bij haar is. Altijd bij haar is. Ja. En waarom is dat dan zo belangrijk? Voor de binding van haar. Voor de veiligheid, voor het opbouwen van het vertrouwen. En voor de ontwikkeling. Ja. En hoe vier je dat dan? Ja, hoe vier gaat het dan? Zo volle mogelijk bij elkaar wezen. We sliepen in bed. Dus daar is maar elkaar. Ja, maar zij slaapt bij je in bed, in het midden? Ja. Nou, net in het midden. Nice me. Oké, maar er komt voorlopig geen vader dus.
Op dit moment nog niet. Nee. Nee, maar wat hoopst dan dat het, hoe zij dan opgroeit? Wat voor effect dit hebben zal? Ik hoop je dat ze vanuit intrinsieke motivatie haar dingen dwang wordt. Dus dat ze het vanuit haarzelf dwang wordt. Dus dat ze op sliepen gaat omdat ze wurg is, dat ze eten gaat omdat ze zin om wat had, maar net omdat ik het is. Dat ze het vanuit haarzelf doet. Dat ze wat zelfstandiger wordt dus? Ja, dat ze sterk wordt vanuit haarzelf. Dus vanuit wat ze wil, dat ze dat dwang kan. Nou hebben we trouwens wat hinten gekregen over het sliepen, hè, in Ingrid bed. Ze hebben zelf op televisie. Ja, dat is ik wat. Hè, dan ben je 2 hier, ben je al op televisie. Ja. En we hadden een film gevonden in Amerika van een gezin met 4 band. En die sliepen echt al jaar in hetzelfde bed. Kunnen we even naar zien. Parents Tom and Elizabeth turned to co-sleeping with 5 of their kids, ages 1 to 11. To make the new sleep situation work, Elizabeth came up with the ultimate bed hack. And then I wanted to make sure each kid had some space of their own, so we hung little curtains and did little mood lighting. They can come and go anytime they want. As long as it's working well and they're getting the sleep they need, then we're not going to change it. Nou, ik vond het zo dat ik zo'n familiebed had willen. Ik ga het eens even voorstellen vanavond. Het is wel gezelliger in elk geval. Het hartstikke gezellig, ja. maar ik denk niet dat ik het erdoor krijg. Nee, maar dat wordt toch echt wel van waskogen, toch? Dat het soms bij Lietse band, als die in bed hetzelfde bed sliep, dat het een beetje gevaarlijk is. Ja, je moet er wel bewust van zijn wat je doet en hoe je dat doet. Want consultatiebureaus, die rieden het al, nevens mij. Het is dat je er heel voorzichtig mee wezen moet. Ja, maar ik geloof dat een mem altijd voelt wanneer er wat aan de hand is. Dat ze dat instinct heeft. Ja. Ja, als je net onder medicine zit of iets ondernomen hebt, dan weet je wat er gebeurt. Ze wil wat drinken haar. Ja. Nou ja, er zit wat wet, maar ik denk net dat het de bedoeling is. Maar van het idee, de filosofie achter dit, dat komt echt uit de natuurvolkenbouw, toch? Uit Afrika, want daar rennen ze constant met de band. Ja, nou ja, daar gaan ze het nog. En je hint het natuurlijk ook. Maar je hebt het dus ontleerd omdat iedereen aan het werk moest. En nu gaan we daar toch weer binnen. Nee, we hebben om. Ja. En dus dat ze drinken krijgt wanneer ze daar zin aan had. En dat ze borstvoeding krijgt. Dat ze dus gewoon dat ging gewoon. Zo makkelijk is dat dus gewoon op televisie. Dat is wel een primeur in. Dat is wel een primeur, dat hebben we nou te pakken, ja. Maar van, hoe reageert hij om jou hier eigenlijk op? Nou, eigenlijk poel best. De meesten, ja. Krijg je nooit rare reacties? Nee, eigenlijk net, nee. Nou, ik denk dat Jong de telefoon rood gloeiend vindt. Nee, maar de meeste mensen weten ook wel dat wie het zou doen. En dat is onze keuze. En ik denk dat dat eigenlijk het wichtigste is, dat we elkaar ondersteunen. En dat je dus net zegt van, nou ja, het moet zo of het moet zo. Nee, dat je elkaar helpen. En dat je de wijze of binnen voor elkaar. In plaats van dat je het beter weten moet. Maar gewoon, daar is Borstvoedingscafé ook. En dat wat we zaterdag hier opnemen. Daar is het ook voor, om elkaar te ondersteunen. En te wijzen voor elkaar. En als er een probleempje in komt, als er hoe praten is, dat het een keer lastig is of zwier is, dan weten we al hoe dat is. Dus dan kunnen we er maar elkaar over praten. En daar is het voor. Ja, want willen de band er echt zelfstandiger van? Want ze zijn natuurlijk eigenlijk altijd onwezen op de ouders. Of op Heid of op mem. Uiteindelijk blijkt dat ze wel zelfstandiger ervan werden. Omdat ze zelf de keuzes maken. Omdat ze het vanuit hun eigen vertrouwen doen maken. Dus net omdat hij in het zijt, omdat hij in die fort brengt, maar omdat het zelf die kant uit worst. Oké, en sneun, dan is de opening in Neushoorn? Ja, in het café van de Neushoorn. Ja. Tussen 11 uur maas en 3 uur middags. Klopt. Goed, het Natuurlijk Ouderschapscafé. Een heel soort succes daarbij. Dank wel. Sneun dus de opening. Uw Frieske taal die staat morgen centraal in de speciale uitsturing van Bient. En een van de gasten is Jelle B. En aan hem joert alvast de vraag hoe Friesk hij ijs is. Ik ga wel van praten dat het trots is. En als ik dan een woord net weet, dan flap ik het gewoon uit in het Nederlands. Kijk, als je in Duitsland bent en zei ik mocht gerne een appeltaart hebben. Weet je toch? Hè? Als mensen in het Fries antwoorden op mijn filmpjes of mijn foto's of weet ik wat ik dan online zet, dan antwoord ik graag terug in het Fries. Maar uit mezelf posten, doe ik eigenlijk nooit in het Fries. Nee. Een jerrebarre is een ooievaar. En ik weet dat, want van de omke van mijn heid, die joegens vroeger altijd 2 hele goenen. Dat wij wisten, Frieske witsjes wisten. Omdat wij Nederlands praten, vond hij dat mooi en hij was een diep Fries, nog dieper dan ik. En hij zei altijd, nou wat is een jerrebaar? Zijn ooievaar en ik kreeg 2 hele goenen, zeg maar.
Met mijn zoon praat ik Fries. Ik heb 2 benen en met mijn band praat ik Fries, maar met mijn vrouw praat ik Nederlands. Dus we zitten aan tafel en dan zei ze tegen mijn vrouw, wil je mij de pindakaas even aangeven? En dan zei mijn vrouwtje en mijn zoon, was toch hard even de pindakaas, Jan? En dan zei ik, nou tegen, dank u wel voor de pindakaas. En dan zei ik, nou dat ging mooi, zeg ik dan tegen mijn vrouw. En zo werkt het dat. En het is gewoon wat ik wend ben. Als ik maar niet wend ben, nou ik heb Arjen al ontmoet en ik denk, nou Arjen ontmoet ik in het Fries. Dan zul ik eigenlijk altijd in het Fries bij die praten blijven. Praten blijven. Ik word er wel beter in, want ik weet nou dat het belangrijkste wordt wat je gewoon eerst noemen. En dan wordt het altijd goed wezen. Dus, maar nog steeds, in het Fries draai ik de titel regelmatig nog wel om. Hier toevallig van een merk in wie het gaat, hier een versje maken van, op het melodietje van drank en drugs. En dat heet dan sop en broodjes. Hè? Waar wij gaan sop en broodjes. Nou, als geintje steeds maar. Maar dan zongen we de hele tijd, als merken was het vieren is het geen probleem. En het is natuurlijk, als je merken vieren wil. Maar ja, als merken was het vieren, ja, dat maakt andersom. Maar ja, het rijmde net, dus er moest maar zo wissel. En dan vind ik, ja, dan maak je nek. Taal verhoort ik natuurlijk een beetje, dus ja, dan maak je me net zo druk om. Schreeuwen is helemaal een drama. Dat is gewoon hoe het klinkt, hoe klinkt het, zeg maar. Dus het is puur fonetisch Fries type? Ja. Ja, nou ja, soms is het nou, ik nee, dat is net goed. Roegeltjes. Nou, dat zijn regeltjes. Ja, als hij een roegelt, dan spuugt hij, hè? Oh, hagelslag? Ja? Knip. Roegeltjes binnen hagelslagjes. Precies, nou, dat wisten wij ook, hè? Hagelslag, hè? Ja, maar gewoon een beetje linig met de taal omgaan. Dat wist je wel, Geert? Ja, tuurlijk. Beetje linig. Dat, ja, precies. Elke iemand je wel verstaan, ken ik. Ja. Zij is dat. Ja. En altijd maar rijmt, hè? Altijd maar rijmt. De zoon van Yvonne Blijze, die waard op een joentje stappen drogeert met de druk GHB. En dat dit net om een incident ging, dat die u wel blikken uit de reacties die Yvonne kregen op haar verhaal. Maar de website pasopelkaar.nl hoopt ze nou benammen de jongerein alerter te maken. Yvonne, even waarom na die nacht in december, van 12 optretje in december. Ja. Wat is er toen gebeurd? Onze middelste zoon had een afspraak met zijn collega's. Die hadden een bedrijfsuitje 1 keer in het half jaar. En die gingen de kroeg in na die tijd. En nou, normaal laat hij altijd even weten als het echt laat wordt. En ja, tegen de tijd dat de kroegen uit waren en wij hem eigenlijk wel thuis hadden kunnen verwachten, was hij er niet. En dan draai je eerst nog een keer om, maar dan wel wat onrustig. En nou, het duurde niet heel erg lang dat ik dacht van ja, dit klopt gewoon niet. Het is niet goed. Het is de angst van elke ouder, denk ik, hè? Ja, en die wordt dan in één keer werkelijkheid. En die werd voor mij pas werkelijkheid toen ik mijn ongerustheid naar mijn man uitsprak en zei ik ga hem zoeken. Waarop mijn man zei ja, kom op, we gaan. En toen dacht ik, oh ja, nou, dit is echt. We zijn in de auto gestapt, we hebben een uur door Leeuwarden gereden. En we hebben vervolgens kort daarna de politie ook gebeld. Ja, dan wordt het allemaal wel heel heftig. Ja, waar trof je hem eigenlijk aan? Nou, we hebben collega's uit hun bed gebeld en iedereen is gaan appen met hem. En we hebben geprobeerd telefonisch contact te krijgen. En pas tegen 8:45 reageerde hij. En dat was een heftig moment, want aan de ene kant ben je heel erg opgelucht dat hij zelf belt. En hij reageerde ook van wat is hier in godsnaam aan de hand? Waarom is iedereen naar mij op zoek? Maar wat doe ik hier? En toen kreeg ik hem aan de lijn. En toen was hij zo ver van de wereld dat het toen eigenlijk pas heel erg werd voor ons. Want toen dacht ik, er is iets zo niet in de haak. Ja. Dus ik ben in de auto gestapt. Ik heb hem een kwartier lang aan de lijn kunnen houden. Hij heeft, in dat kwartier kwam hij steeds meer bij bewustwording van waar hij was. Hij kon hij ook vertellen. Ik heb hem aan de lijn gehouden, steeds verteld waar ik reed, hoe dicht ik bij hem in de buurt was. En toen ik hem zag staan, toen de auto laten staan midden op de weg. En toen ben ik naar hem toe gerend. En dat kon ik hem eigenlijk alleen maar vasthouden. En dat was heel heftig. Ja. Had je er dan denken, dan ik vind hem gewoon, dan was het emotioneel. Ja, het is een jongen van 19. Een heleboel mensen zeggen van ja, god, die jongens zijn zelfstandig. Daar gaat het niet om. Je voelt diep van binnen van er is iets gewoon niet oké, punt. Maar hier is toen op dat moment al in de gaten van dat je drugs in het spul weer. Dat hij toen ik hem aan de lijn had en ik hem onsamenhangend hoorde praten, dacht ik van dit is niet gewoon iemand die te veel bier heeft gehad. Plus dat hij onderkoeld was, buiten had gelegen. En ook 7 uur geheugen kwijt was. En toen dacht ik van ja, dit is gewoon niet in de haak. Meteen gecheckt of hij alles nog had. Hè. Ik dacht misschien is hij beroofd. En vervolgens zei ik van wil je naar het ziekenhuis? En toen zei hij meteen heel graag.
Dus we zijn meteen doorgegaan naar het MCL. Koos wel direct gewoon met hem praten? Wel, nou, halverwege de rit dat ik in de auto zat en hem aan de lijn had, toen werd hij steeds duidelijker. Maar de paniek die ik in eerste instantie in zijn stem hoorde en het mama, mama, nou dat vergeet je niet zo snel meer. Nee. Vervolgens zet je het hele verhaal op Facebook. Ja. En dat het behoorlijk wat reacties losmaken. Hè? Het is meer dan 10.000 keer deeld. Ja, enorm. Enorm. Ja. Het is niet alleen in Nederland, maar het is ook naar het buitenland gegaan. Ik heb 2000 reacties gekregen, los van Facebook ook nog heel veel mails, waaruit heel veel herkenning sprak van moeders. Ook heel veel mensen die zeiden wat goed dat je je intuïtie bent blijven volgen. En ik had in eerste instantie was ik natuurlijk boos, omdat ik dacht, wie doet mijn kind dit aan? Want ik vind het pure misdaad om iets in iemands glas te doen. Maar ik werd ook nog verontwaardigd, omdat ik in eerste instantie door de politie gevraagd was om aangifte te doen. En een half uur later werd ik gebeld met de vraag van, gaat u nog maar eens met uw zoon bellen of praten? Want meestal hebben ze er toch wel zelf voor gekozen. Ja, maar dat wil ik zeggen, want ook is er al vanuit dat hij het net zelf dien heeft. Meteen, ja. Nou ja, kijk, hij is 7 uur geheugen kwijt, dus hij geeft zelf ook aan, ik weet gewoon niet meer wat er wel of niet gebeurd is. 4 uur daarvan weten we niet waar hij geweest is, weet hij zelf dus ook niet. Maar die andere periode was hij met collega's. En die hebben een aantal dingen wel bij hem gezien. Die hebben een korte paniekreactie gezien rond 4 uur, die niet bij hem paste. En die hebben hem om 4:30 buitengewoon relaxed buiten zien staan. En dat is het enige wat we van hem weten. En dat is natuurlijk voor hem ook heel beangstigend. Hij weet het dus gewoon niet. Maar hij zegt tegelijkertijd bij zijn volle verstand, het is een sportman, hij werkt naast zijn studie, het is een buitengewoon serieuze jongen. Hij zegt ook van ja, biertje, daar spuug ik niet in, maar andere troep komt er niet in. Dus, en hij geeft aan, ja, bewust zal ik het nooit genomen hebben, denk ik. Even waarom naar Facebook, dan krijg je dus een heel soort reacties. En in zijn verhaal komt ook van een oren, Yvonne, uit Ljouwert, die het eigenlijk hetzelfde meemaken had, maar haar eigen zoon. Nou, ik zat hier aan tafel en ik kreeg dat berichtje via de Facebook. En ik liet het mijn man lezen. En zo van, nou, kijk nou, dit is die jongen gebeurd. En de week daarvoor was het onze zoon gebeurd. In het centrum van Leeuwarden, dat hij gedrogeerd was. We hebben daar ruim een kwartier in de dokterswachtkamer gezeten. En er is niemand die naar je omkijkt. Je moet een of ander formulier invullen, zodat ze alle gegevens van de verzekering hebben. En je zoon die zit daar echt helemaal overstuur te zijn en er is niemand die naar je omkijkt. En dat vind ik gewoon een kwalijke zaak. In eerste instantie had de politie geen tijd, omdat ze druk hadden. Het was natuurlijk net voor kerst. En ze zouden mij terugbellen. Ze hadden me een mailadres gevraagd en mijn telefoonnummer en ze zouden me terugbellen. Nou, vervolgens hoor je een week niks. Je wordt inderdaad niet serieus genomen, omdat ze toch wel denken van ja, je zoon is wezen stappen en die zal wel te veel gedronken hebben. En dus nee, je wordt niet echt gehoord. En dan denk ik, dan wordt dat GHB-gebruik, denk ik, niet serieus genomen. Normaal gesproken lig je niet wakker als je kind uitgaat. En nu na deze gebeurtenissen lig je toch wel meer wakker. Ben je alerter? Hou er meer rekening mee hoe laat je zoon thuis komt. Stuur je eens vaker even een berichtje naar elkaar toe. Van nee, is alles goed? En je hebt iets meer slapeloze nachten als je kind uit is. Ja, wat opvalt eigenlijk van haar verhaal is dat in eerste instantie de instanties haar verhaal net joden. Ja. Ben je hem direct zien horen? Ja, de meldkamer ben ik overigens buitengewoon goed en liefdevol te woord gestaan. Dat moet helder zijn. En daar is ook het verzoek gedaan, doe aangifte. En een half uur later werd ik gebeld van nou doet u maar geen aangifte, want u heeft geen daderindicatie. Daar kun je als ouder helemaal niks mee met zo'n begrip. Dus wij hebben geen, waar moeten wij op rechercheren? Ja, weet ik niet. Maar ik wil graag mijn verhaal kwijt en ik wil melding doen van het feit dat dit is gebeurd. En ik denk dat het voor de statistieken handig is om te weten waar het allemaal gebeurt. Nou, daar was niet zo'n gehoor voor. Nou, precies hetzelfde wat deze moeder ook aangeeft. Maar daar dat is een van de redenen ook geweest dat ik mijn bericht op Facebook heb gezet. Een stukje verontwaardiging daarover. Want wij als ouders, want we zijn al eerder ouder, we zijn misschien wel een beetje naïef. Nou, laat het beetje maar achterwege. We zijn naïef. We zijn vreselijk naïef. Ik heb in 3 weken tijd me helemaal ingelezen in die materie. In wat het goedje is, hoe goedkoop het is, hoe toegankelijk het is, hoe verslavend het is. Het is gewoon echt funest voor je lijf als je het gebruikt. En toch zie
zie je dat er zijn enorm veel fora op internet waarbij jongeren gewoon informatie uitdelen hoeveel milliliter ze kunnen gebruiken, samen of zonder amfetamine, wel of niet met alcohol. Als je ziet wat daar allemaal gedeeld wordt aan informatie, nou, daar schrik ik van. Ook in Friesland? Absoluut. Ja. En dus haast ook zoiets van, jongens, dit kan elke niet in oer komen. Ja. Dit we absoluut net naïef wezen. Pas een beetje op elkaar. Dat is de kern van mijn boodschap. Ik heb een site gemaakt, niet heel ingewikkeld, een voorpagina, waarin ik gewoon zeg van jongens, ouders en kinderen, praat hier alsjeblieft over met elkaar. Want laten we het gewoon veilig houden in de stad. Daar maken de jongeren deel van uit, van die verantwoordelijkheid. Politie, zorg dat je ook ouders die gewoon, al komen ze met hun intuïtie en onderbuikgevoel, neem ze serieus. En beleidsmakers, ga niet uit van je eigen vooroordeel van 9 van de 10 kinderen wil dit zelf. Nee, pak het serieus op en ga eens kijken of je hier iets mee moet doen. Goed, dankjewel. Laten we zeggen dat we een beetje op elkaar passen. Ik aan deze tafel. En op het moment dat ik dat zei, zag ik Justina net meer zitten. Hebben we wel goed op haar pas. Die past goed op haar band. Die past goed op haar band. Nou, tierentank van die verhaal, Yvonne. Dat ik Geert van die verhaal. Ons Savier. Morgen dan ben we er vanzelfs weer. Waar weet ons dan? Hoe dan ik nog een hele gezellige dag. Hoe bedient hij? Wat joe, mooi maken. Even wachtje, want morgen is er een speciale biend. En dat gaat dan over de toekomst van de Friese taal.